Je hebt je veel werk op de hals gehaald, geloof ik. Ja, zeker weten. Veel werk hebben we wel op de hals gehaald. Je kunt wel zeggen dat ik eigenlijk werk gekocht heb. Maar wel heel leuk werk, denk ik. Ja, je staat hier bij een bootje en dat heeft een geschiedenis. Vertel eens. Ja, dit is een bootje met koninklijke historie. Dit is de sloep die aan boord stond van de Piet Hein. En dat is het Prinsenjacht dat in 1937 als nationaal geschenk werd aangeboden aan Juliana en Bernhard. Ter gelegenheid van hun huwelijk. En dat bootje heb jij ontdekt? Ja, op Marktplaats. Heel toevallig. En ik had het misschien beter niet kunnen ontdekken, want als ik zoiets tegenkom, dan moet ik dat gewoon kopen. Het is een heel bijzonder ding. Het werd ook aangeboden voor €150. En dat is al een heel bijzonder object. En ook dat het aangeboden is, überhaupt al heel bijzonder. Want eigenlijk had dit natuurlijk nooit van de Piet Hein afgemogen. Dus een varend monument met zo'n rijke historie, dat ga je niet ontleden. Dan ga je niet een boot die slecht is, een sloep die in dit geval slecht is, ga je daar niet van afhalen. Maar dat is gebeurd. En dat is mijn mazzel eigenlijk. Dus eigenlijk had zo'n bootje normaal niet zoveel waarde, maar alleen door de geschiedenis. Heb jij gedacht, nou, dat is de moeite waard, daar ga ik opknappen. Ja, onder andere wel, ja. Dit zijn wel officieel wel normaal ook wel prijzige boten, sloepen. Dit is een Overnaardse sloep. En die is van mahoniehout gebouwd en die is koper geklonken op eikenspantjes. En dat zijn op zich wel hele gewilde boten. En daar zijn ook wel veel liefhebbers voor. Dus ook zonder historie was het een mooi bootje geweest, maar dan had ik hem niet gekocht. Hoe oud is die nu precies? 1937 is die gebouwd. We hebben nog tekeningen of foto's van dat de bouwers ermee bezig waren met deze boot. Hij is in 1937 gebouwd. En in 1937, op augustus, ik weet niet exact de datum, is hij geschonken. Dus gelijktijdig met de Piet Hein aan Juliana en Bernhard. Hij stond op het sloependek. Nu opent u een tentoonstelling. En tijdens die tentoonstelling gaat u aan het bootje werken? Ja, dat is wel de bedoeling. We hebben hier overlegd dat ik in ieder geval de binnenkant kaal mag halen. Maar je kunt natuurlijk niet het hele huis van katoen hier op de kop zetten. Als je gaat schuren, dan heb je natuurlijk alles onder stof. We gaan hem krabben, we gaan hem met de föhn te lijf. En we willen zien dat we het scheepje eigenlijk voor 31 augustus in ieder geval kaal krijgen. Dat heeft dus nog niet iets met een opbouw te maken of met een restauratie. Het is dus puur goed bekijken en schoonmaken. Alles wat erop zit, moet eraf aan verf en lak. Wie gaat de tentoonstelling openen? Egbert de Kater, dat is, wisten we niet, wisten we eigenlijk geen van allen hier, maar dat schijnt de Kamerheer van de Koning te zijn geweest, 21 jaar. Hij is in juli gestopt daarmee. En elke provincie heeft schijnbaar een Kamerheer en die vertegenwoordigt de provincie en die nodigt het koninklijk gezin uit als ze in de buurt zijn en die regelt allerlei dingen voor het koninklijk huis. En die gaat hier de expositie zondagmiddag om 3 uur openen. MUZIEK